Welcome, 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 Steenbok. Wat een maand, wat een maand, wat een maand, Steenbok. Oké. Um, Bedankt om terug te komen. Het is de maand van Augustus. Het is de lezing voor de Steenboks en Moon Horizon Sign. Steenbok, de eerste 2 weken is de energie van Leo's. Oké. Nou, Steenbok, wees voorzichtig. Eerste 2 weken minder zeggen. Laat me liggen dingen tot de derde en de laatste week. Derde week begint de season van de maagmensen. En de maag zodiac sign is de zus van jullie Steenbok. En dat betekent dat goed alles wat je moet doen, doe in de derde en de vierde week. Whatever verandering, derde en de vierde week. Oké? Nou, Steenbok. Er is zoveel. Alrighty, Steenbok. We zien some sort of a news. Some sort of a geheim over een vrouw is nou boven water gekomen in de eerste weken van Augustus. Ik zie some sort of a issue concerning a Leo and a Scorpion all come out. And excuses worden ongeboden aan jou in Augustus, de eerste week van Augustus. En dat is best wel positief. In de tweede week, ik zie abundantie komt terug. Of volmacht, rijkdom komt naar jullie jong Steenbok mensen. Dan zien wij een soort van verandering, emotioneel. Een soort van verandering dat komt in. Dan zien wij die energie van positief. In je huis Steenbok zit daar de zegwagen. En een zeer, zeer positieve eind naar een situatie dat was niet boven de water. Iets dat was onterecht. A positive outcomes voor jullie Steenbok, oké? Dus dat was iets dat was onterecht, waar daar komt een positive outcomes. In de derde week, mensen nou zien een situatie over mensen dat deed dingen, oké? Ik zie sommige van jullie krijgen, omdat in de derde week, daar is de energie van Venus in Waterman. En de energie met Venus in Waterman heeft mee te maken met liefde. Dat mensen gaan echt zien hoe dankbaar, dierbaar je bent als een persoon, oké? En dat is positief. In de vierde week wees voorzichtig omdat als dat was een diefstal en mensen gaan nou achterkomen wie heeft de diefstal gedaan. Some sort of inbraak van je huis of inbreek van je huis. Mensen gaan nou achterkomen wie is in je huis of wie hebben in je huis ingebroken. De zon is in Steenbok in de laatste week. Het is zeer positief. Steenbok, dat was verdrietig. A positive outcomes. Moeilijkheid komt op voor jullie Steenbok omdat some sort of a issue surrounding your family, misschien je ouders, some sort of a karmatic oplossing, problematische situatie dat jullie Steenbok en je ouders, misschien je ouders, of als je bent een ouder, dat is een Steenbok, some sort of a problematic situatie. Now, the outcomes, the energy van Waterman Basically of tweeling, maar deze person is in the upright, oké? En met deze person in the upright, iets van het verleden surrounding jullie Steenbok en deze persoon, mensen gaan nou recognize that there was some sort of a negative speling waar mensen gaat het behind oké? Voor sommige van jullie is dat een advocate of some sort of professional person gaat een situatie goed maken voor sommige van jullie, oké? Dus we gaan even kijken de eerste huis. De eerste huis, je krijgt some sort of a positive news om te horen. Deze positive news heeft mee te maken met some sort of a geheim dat was daar is nou boven water gekomen. Dus het is zo, het says, whatever the informatie dat komt uit, je zit jezelf te beschermd, omdat je krijgt zeer sweet news, positive news,
It's met jou, weet je. Het is zoiets als je begint om te zien de waarde van wie je bent, de waarde van jezelf, de illusie dat was daar, de geheim dat was daar. Om de 2 keer komt de energie van de 2 van zware. En de 2 van zware is dat je was geblind. Je was geblind, je zag iets niet goed. Maar nu, in de maand van Augustus, in de eerste huis en de vierde huis, whatever dat je was geblind daar van, komt best wel uit. Je gaat het wel zien. Positief nieuws gefaciliteerd. Als we bekijken de tweede huis, ik heb gezegd, het is goed, especially voor Steenbok tussen de leeftijd van 18 en 50. Het is zeer positief. Nieuw wegen geholpen, nieuw kans om multi-inkomsten te maken voor jezelf. En dit is best wel goed. Dus een stier moet een heleboel geld even gaan terugbetalen aan sommige van jullie Steenbokken. Deze stier kunnen sommige van jullie Steenbok opgelicht of zo. Of heb geld van jou en een verandering komt in. Beoordeling is nou op een scorpion of op een tweeling. Een scorpion en een tweeling hebben grote beoordeling, omdat mensen is nou van op de hoogte en recognize wat de scorpion en een tweeling heeft gedaan. Moeilijkheden. Dit is een situatie waar je iemand op de workvloer, iemand in je omgeving, iemand in je woonplaats, iemand in je flat kunnen iets doen. Dat was niet van boven water en het komt best wel uit. Dat is, weet je, de derde huis is omgeving, dat soort van situatie. Werken op de workvloer, co-worker, collega, dat soort van dingen. Als we kijken de vierde huis, ik heb gezegd, je was niet van op de hoogte wie is in je huis ingebroken of je huis wordt ingebroken, maar mensen komen achter wie heeft dat gedaan. Mensen gaan echt achterkomen wie was in je huis geweest. De diefstal dat was gepleegd. Een diefstal wordt gepleegd in je huis. En mensen gaan nou achterkomen wie heeft dat diefstal gepleegd. Oké. En de vijfde huis, een scorpion vriendin, of een tweelingvriendin, of een Leo vriendin, is nou in een heleboel problemen. Die komt achter dat de scorpion, een tweeling en een Leo had documentatie, informatie, dat was niet van toepassing. Deze mensen hadden deze informatie gekregen aan de valste benodigdheid. De zorgen dat jullie Steenbok hebben is nou over, omdat deze mensen is nou gezien voor documentatie en informatie dat is voor jullie Steenbok en deze mensen zal nood moeten hebben. Oké, als we bekijken de energie van de as van de as van Bochel. Dit is zeer positief. Heel veel van jullie Steenbok hebben rust met een situatie nou. De rust dat komt op voor jullie Steenbok is, je krijgt rust. There was some sort of upheaval in your relatie. And now, rust is here, okay? The upheaval, the issues, the situatie is now out, is now behind us. And now a positive alignment van energy voor u en je partner. En dat is goed. Dan, ik zie dat nou Venus is in Waterman. En dit is in de zevende huis. En dit is zeer positief. Wanneer Venus in Waterman in de zevende huis. Dit is zeer positief. Ik zie een reconnection of some sort of a relatie. Ik zie positieve communicatie. Komt naar jullie Steenbok vrouwen. Vrouwen 50 jaar en ouder. Ik zie dat een oude persoon ga je opbellen of communiceer iets met jou. Ik zie dat deze persoon gaat even omdraaien om te laten zien dat hij wat even misverstand dat we hebben, laat het even liggen. Oké. Ik zie dat een waterman persoon gaat jullie vrouw 50 jaar en ouder even vertellen of die gaat je even aan de moeder laten ontmoeten. Of die, dus als je bij de Steenbok vrouw 50 jaar en ouder, soms zullen we ontmoeten van die moeder, van je kennis, dat soort van dingen, dat gaat binnenkomen
En dat ga je best wel komen en zien. De verdriet dat jullie Steenbok hebben meegemaakt. Als Scorpion creëer heel veel chaos en verdriet in je leven. De energie van de ogen prinses is binnengekomen. En de verdriet dat je had surrounding een situatie met de Scorpion. Of some sort of geheim. Come in balance now. And this is best wel positive. Success. De zon is in Steenbok. Okay. Dat is de 8e huis. De 9e huis. Some sort of a geheim dat was gehouden tegen jullie. Some sort of a excuses komt. Omdat mensen gaan recognize dat there was some sort of a geheimhouding. Dat mensen het geheim tegen jou gehouden. And create some sort of a disillusion, the energy van de moon. Een situatie, ik zie een excuses, ik kreeg... of iemand gaat een excuses aanboden aan jou voor iets wat hij of zij heeft gedaan. In the 10th house heb ik gezegd beoordeling, but this is positive beoordeling. Voor jullie, dat komt naar jullie. Can work, multiple opportunities van work kom op voor jullie. Dat gaat best wel gebeuren. There's a positive oplossing voor een issue, een langlopende issue. Is now at end, oké? Dan zien wij de energie van de brak van de toren. Een onverwachte informatie komt uit over een groep van mensen. En over een huis, over een corporation institution. En onploefde momenten komen op. En dit is best wel positief. En huge onploefde momenten komen op. Waar positivity is now out. Ik zie liefde. Ik zie echt veel liefde gaat naar jullie toe komen. Ik zie some sort of a verbreak in some sort of a communicatie van je ouders of oude mensen. Hier komt een verandering in. Omdat deze mensen gaat je echt liefde gaan laten zien. Oké? Dus het is een situatie waar als jullie had geen contact met je tante, je zus, je vader, je moeder. Dit is de 2 van bochel. Dus verbracht in communicatie of zo. Een nieuw start komt waar een genezing komt tussen u en deze mensen. Dus dat is best wel positief. Dus beschermt jezelf in de eerste weken. De waarheid komt uit over je vrienden en kennis, over de geheim dat hun tegen jullie Steenbok had gehouden. Hun geheim is nou boven water gekomen. Geen succes voor een maag. Mensen hebben de puzzel samengezet over wat een maag heeft tegen u of je kind heeft gedaan. Mensen nou zien de waarheid over een maag en wat een maag heeft gedaan. De zorgen over je vrienden en kennis heb je geblokkeerd. Een nieuwe start komt op waar je hebt multiple manieren om geld te verdienen. Venus is in Waterman, soms soort van nieuwe liefde. Kom op voor jullie. Venus in Waterman is goed. Sommige van jullie worden gevraagd om te gaan trouwen. Sommige van jullie worden de hand gevraagd om te gaan trouwen. Ja, dus Venus in Waterman is dat there is multiple mensen dat wil gaan met jou connecten. Maar Venus in Waterman met de 2 van bochel is dat sommige van jullie gaat en wordt gevraagd om te gaan trouwen. Oké, this is positive. Venus in Waterman. En met de 2 van bochel. Oh, dus een heleboel mensen kunnen krijgen de vragen om te gaan trouwen. Oké, dit is best wel positief voor jullie. Zeer positief. En some sort of een aantrek wat een maak heeft gedaan. Een maak is gepakt. Oké. Er was helemaal geheim surrounding een maak, een weeskal. Beoordeling, een groot beoordeling is nou gekomen op een maag, een kreef en een weeskal. Die worden gepakt voor iets. Een groot beoordeling. Hun geheim is nou
boven water kon komen. Oké. Dan zien wij dat geheim dat was gehouden tegen jullie is now out. En ik zie een groot beoordeling en een huge tower moment voor een netwerk of een groep van mensen. Oké. Mensen komen achter wie is in iemand huis ingebracht. Sommige van jullie was geblinde. Mensen en weet je, de energie van de weeskal is iets mee te maken met legalities, oké? Ik ken een advocaat of ik ken iemand in een overheidsinstelling dat deed iets dat was niet van boven water, surrounding your house. Inbraak van je privacy of inbraak van je huis, oké? Want this komt now out. Dat was iets dat was gebeurd. It komt now out, oké? De energie dat je behind ook de maand met is de 2 van bochel. En dus is best wel positief. Ik zie dus 2 van bochel is in de huis van de vis. Sommigen van jullie kunnen vragen bij een vis om te gaan trouwen. Een vis of een waterman. Oké. Bescherm jezelf van een ram mensen. Oké. Zie de waarheid over de situatie van je kennis. Je vrienden en kennis. Multiple doors van opportunity komt in voor jullie. Oké, waar je kan een inkomst beoordelen aan een scorpion en een tweeling. Mensen nou zien de inbraak en een crave was achter de inbraak in je huis. Een crave en een weeskal. Crave en een weeskal. Voor sommigen van jullie is een crave, voor sommigen van jullie is een weeskal. Mensen gaat het zien. De zorgen dat je vrienden het gecreëerd voor jou is nou over. Geen succes voor maakmensen. Venus is in Waterman. Venus in Waterman is dat sommige van jullie wordt gevraagd aan te gaan trouwen. De geheim wat een scorpion heeft gecreëerd. Of een scorpion creëert some sort of a probleem voor jullie. It is now over. De geheim van de buitenlanden. Ik kreeg vanuit het buitenlanden. Mensen gaan nou excuses aanboden. Omdat die recognize dat ik kreeg vanuit het buitenlanden was degene dat heeft iets mee te maken met some sort of a inbraak van je huis. Oké? De buitenlanden schreef. Deze persoon is niet in Nederlands geboren. En deze persoon kan ex-coworker kunnen samen met andere mensen om een inbraak in je huis te doen. Oké? En die gaat het best wel zien. Victory en succes voor jullie Steenbok mensen. Je gaat vooruit gaan. Als je bent op zoek naar een nieuwe auto, een nieuwe baan. Als je gaat op reizen. Dat kan, omdat het is Augustus vakantie. Het gaat goed komen. A tower moment voor een groep van mensen. Mensen is nou van op de hoogte. Krijg some sort of inzicht. En have inzicht over een bepaalde situatie. Wat is gebeurd tussen een groep van mensen. Mensen krijgen nou inzicht. A tower moment komt op in de huis van de 11 huis. Nieuwe liefde komt in en heel veel van jullie gaat iemand ontmoeten van je verleden. This is a tweeling of a zeal family. Oké? This is niet de tweeling of a zielvlam. Maar dit is zo, het is nieuwe liefde. Maar dit is een karmatic liefde. Oké? Of als mensen vragen, wie is een Pisces? Een Pisces was een karmatic liefde. Oké? U en de Pisces moet some sort of issues, karma uitwerken. Oké? Dus, de eerste week is nummer 8. Indecisiveness. Dat betekent dat je weet niet precies welke richting moet je in. Dat komt op in de 8 week, nummer 8. Je hebt nummer 8, nummer 5, nummer 6 en 33. 8, 5, 6 en 33. Schrijf het op. Nummer 5 is attachments. Maak jezelf los van mensen, situatie en dingen. Hou niet vast aan iets in de tweede week. De derde week is een zeer positieve week. Accepteer de dingen rond jou en accepteer hoe dingen zijn, omdat het is veel beter voor jullie.
En de laatste week is de door to romance. Daar was de 2 van Bochel. Dus als sommige van jullie hebben jezelf afgesloten naar liefde. Dit liefde, nieuwe liefde, word, it is so it is the universe open up en stuur liefde naar jullie en stuur iemand nieuws, zeg maar dat jullie was op zoek, je hebt gestopt, all of a sudden loop je iemand teken en zo begint het. Dus de door van romance is now open and this is absolutely positive, okay? Dames en heren, ik wens je een fijne week. Thumbs up. And it is a super maand. Er is een heleboel dingen dat gebeurt in deze maand van wekens. Dat heel veel van jullie Steenbok dat was beschuldigd voor iets. De waarheid komt out. Augustus is de maand waar mensen hadden helemaal die zitten praten en te klagen en alles om te zeggen. De waarheid komt out en mensen krijgen om te weten. Namaste.